Tapos nos se compreender. Daarom moeten we begrijpen Que nos futuro dat onze toekomst não tá depender riba nosso estudio, niet afhankelijk is van onze opleiding, riba nosso trabalho, van ons werk, riba kiko rende bisa, of wat mensen zeggen. pero importante nos necessita kiko Dios tá bisa de nós. Maar het belangrijke is dat wij moeten weten wat God van ons zegt. Nós está papiando de parte de Dios, mi fuente. En we hebben het over God is mijn bron. E também nós vamos continuar riba parte de Dios, mi fuente. En vandaag gaan we ook hierop verder. God is mijn bron. Pero prometo nós dentro de palavra, Maar voordat we het woord gaan, me quero fazer oração wil ik bidden e agradecer Deus. en God danken Pa, e palavra nang Voor het- puta way word papia. voor de woorden die gesproken zullen worden. Da sua palavra nang. Het zijn zijn woorden. E com cada que tem necessidade, En ieder die een nood heeft, puta Deus lo papia e toca nang coração. en dat God zal spreken en hun hart zal aanraken. Tata Santo, me te mabudanki. Heilige Vader, ik dank u. Me te agradecido, oh meu Deus, Ik dank u, o mijn God, que badonami e oportunidade dat u me deze gelegenheid de hebt portei gegeven aqui nanang awe. om vandaag hier te zijn. E para me por compartilhar En dat ik kan delen de boa palavra uit uw woord com cada ser humano. met ieder van deze broeders en zusters. Tata danki com boa palavra. Dank u dat uw woord Lo llega até na coração nang. tot de harten zal komen. Tata danki, Senhor, que le papia e tata treze transformação. Dank u dat uw woord zal spreken en transformatie zal Tata brengen. danki, Senhor, Dank u, Heer, que nos por bendicionado, dat u bij u kunnen que zegenen fruta na de nos met lepna. de vruchten van onze lippen. E tata danki, Senhor, En Vader God, que dank por u receber tur honra, dat u alle eer, tur glória, alle glorie tur en alabanza alle lofprijs na avosso, Senhor. komt u alleen toe. Danki, tata. Dank u, Vader, De nome de Cristo Jesus. in de naam van Jezus. Amen. Amen. Sim. Nossa mira durante de diferentes semanas Gedurende de afgelopen weken hebben we kunnen zien de Deus com e portar nos fuente. hoe God onze bron kan zijn. Também nos porawak de Jeremias 2:3. We hebben ook in Jeremia Camina. 2:13 kunnen zien. Caminha e nana nos pora mira, que nós precisamos confiar e depender de hasi Deus nos fuente de água viva. Dat we hier hebben kunnen zien dat wij afhankelijk van God moeten zijn en Hem onze bron van levend water moeten maken. E não traga rembak ng panos mes, rembak ng kibra, que não portene e água. En dat we geen bakken moeten maken die het water niet kan vasthouden. Que me diz, é sumamente importante para nós. Dit is uiterst belangrijk dat wij dit weten. So ting ora, riba nos mes, nos que purba traha, rembak ng traha, backup plan. Want in onszelf willen we vaak van deze bakken maken, een tweede plan, een plan B maken. Pon plan B, den banda E. En zo'n plan B zo aan de zijkant klaar Mas se doen acaso staan. algo não cana bom. En mocht het in het geval dat iets niet goed gaat. Nossa papia também tocante de dos diferentes tipos de fuente. En we hebben het ook gehad over de twee typen bronnen, verschillende bronnen. E fuente que produz água doce En de bron die zoet water produceert e fuente que produz água braca. en de bron die bitter water produceert. Ando nossa mira, se nós está em Cristo, En we hebben gezien dat we als ze in Christus zijn, nós meseta gente não que produz água doce. dan moeten we mensen zijn die zoet water produceren. De nossa maneira de papia, In de manier waarop wij praten, de nossa maneira de servir, in de manier waarop wij dienen, de nossa maneira de biba. in de manier waarop wij leven. Gente, mister mira e mira já leu que ata essa que gente que tem gente diferente. Men moet van veraf aan al kunnen zien dat, hey, kijk, deze persoon is anders. Pa sombra su fuente ta é fuente verdadeiro. Omdat zijn bron de waarlijke bron is. E em verdade, nossa mira também En we hebben ook gezien que
ora nós está depender da fonte verdadeiro. En wanneer we op de werkelijke bron afhankelijk zijn, Nós mister sabe que tem ora e fonte ta exigir algo outro de nós. moeten wij weten dat deze bron soms wat anders van ons verwacht. Pastor, tem hora nós está sentindo, me está indo bom, água fresco está saliendo for de fonte. En soms denken we, ja, we krijgen vers, fijn water vanuit Então deze você bron. pensa que essa aqui está turcos. En dan Deus de- não tem nada mais, Pablo. En dan denken we dat dit alles is. En dan denken dat er niets meer, dat God niets meer voor Então ons heeft. sendo que Deus aí vai bom caminho, Terwijl God je ergens naartoe heeft gebracht. pero sempre vai Deus tem algo mais melhor que te caminho que vai chegar. Maar ten alle tijden heeft God iets veel beters dan waar je nu bent. Esse aí está parado em reino de 7. En dit stond geschreven in 1 Koningen 18. Reino de 7 e na nossa mira, caminho 17. Elias. Abai cerca e viúva, antoku estava sentada na canto de corrida de água. Hier zien we dat Elia bij een weduwe was gegaan in 1 Koningen 17. En hij zat bij een rivier wateren. Deus assoro para ter bom corrida que pora beber, comer, vira gordo. En God had ervoor gezorgd dat daar bij de beek, dat hij goed kon eten, drinken en lekker vet gemest was. Pero después Deus avise lanta e vai assim algo bom para outro. Maar toen zei God tegen hem, sta op en ga iets goeds doen voor een ander. Então que ela vai ser que viúva. En dat hij naar de weduwe toe was gegaan. Kuta para ter su último arinha e zeta. Haar laatste meel en olie had. Então que ela traha e pão buscuchipe. En dat ze dat deegbrood voor hem had gemaakt. Então que subotishi a wardo yena e nota para ter necessidade depois de sei. En dat haar kruiken gevuld waren en daarna ze geen nood meer had. Pero awe mi que bei papia tiki de fuente que tinhora nos ta queda sinta benta na jepa soma em verdade nós tem algo para ter na jepa. Maar vandaag wil ik het hebben over die beek, waar die bron waar we blijven hangen, omdat wij het zo nodig hebben of denken nodig te hebben. Esse está parado em Juan 5. En dat staat geschreven in Johannes 5. Então me também lê Pablo. En ik ga het voor je lezen. Curamento na etanque de água. Genezing bij de vijver Betsata. Depois de encostar aqui, tati fiesta de judeu nan. E Jesus abai Jerusalém. Agora, na Jerusalém, na porta de carne, tem tanque de água que na hebreu chama Bethesda. E que tem 5 verandas de pilar. Dennan tating dormir multitud de gente malo, cego, lam, paralisado. Kutapa ta espera riba moveção de água. Pa sobra na certa temporada, ángel do Senhor tapa ta barra den etanque e tapa ta hasi e água move. Anto é suncudrenta a den prome, depois de moveção de água, tapa ta wardo curar de que maleza que etapa ta sofre de je. E tapa ta homem nang que para 38 anos estava malo. Ora Jesus a mere dormir nang estava sa que está tem hope tempo caba den e condição ei. Ela disse: "Boquier vira bom?" E homem malo a contestar: "Senhor, me não tem gente para poner me den e tanque ora que a água guardo movi." E mientras comita na caminha outro trabalha adem prome comi. Jesus disse: "Lanta, corre bo cama e cana." E mesora. E homem abira bom e a corre sua cama e a come sa cana. Agora esse tabata sabat. Nós por mira. Que o homem aqui tá tem assim na confiança
que ela sinta na etanque e pa 38 anos largo. Hier kunnen we zien dat deze man zoveel vertrouwen had dat hij voor 38 jaar lang bij de vijver zat. Esperando que o ángel lo parecer e move e água. Hopende dat de engel tevoorschijn zou komen en het water in beweging zou E brengen. de tal forma que e portava ta promer se é a ajudança. En op zo'n manier dat hij als eerste zou zijn, tenminste als hij hulp Pa zou e pora krijgen. drenta e receber sua sanação. Zodat hij binnen kon gaan en zo zijn genezing kon ontvangen. Que men diz com nos por mira, com Senhor nos ta pone nos confiança. De een fuente nan que nota verdadeiro. En hier kunnen we zien dat we ons vertrouwen leggen in bronnen die niet de werkelijke bron zijn. Anto aya den, aya fo, ta passa baila ganos. En jaar in en jaar uit, die gaan voorbij en laten ons achter. Anto nos no ta mira cambio de nos situação. En we zien geen verandering in onze situatie. Assim na hope bia, Zo is het vaak ook. nos ta confia den e tipo de fuente nan aqui. Vertrouwen wij op dit soort type bronnen. Nós temos nos confiança de nosso estudio. We leggen ons vertrouwen in onze opleiding. Nós temos nos confiança de nosso trabalho. We leggen ons vertrouwen in ons werk. Passou bota pensa, se me tra bom, então me posso segurar meu futuro para me junam. En we denken als we een goede baan hebben en ik werk goed, dan verzekeren wij een toekomst voor jezelf en voor je kinderen. Senhor, nós temos nos confiança de lo qual que nos maior não atrape. En soms leggen we ons vertrouwen op wat onze ouders voor gewerkt hebben. Então esperando ora nossa herência também nos bom. En wachtende op de erfenis en denken dat het ons dan goed gaat. Também Senhor, apanhava com situação que algo passava com a saúde. En soms kom je in een omstandigheid waar je ziek wordt. Dokter também sabe assim tal. En dan zegt de arts, je moet dit en dit doen. Então bota põe boa confiança, verdade. Ei, de dokter aqui tá para ajudar me bom. En je legt je vertrouwen in deze arts die je dan goed gaat helpen. Bota põe boa confiança. E assim nós podemos seguir mencionar quantidade mais de coisas que está sucedendo de nossa vida. En zo kunnen wij een hoeveelheid van dingen benoemen die in ons leven voorkomen. Que nós está assim, nos fuente. En die wij dan dat onze bron maken. Que nós está espera e confia em Deus. En we hopen en vertrouwen dan daarop. Confiando que nós está trabalha duro. Hopende dat als wij hard werken, Spara para ter bom pensioen. sparen en hopende dat je een goed pensioen hebt. Spara para ter bom vakantie. Sparen zodat je naar een fijne vakantie kunt gaan. Pero maneira nossa mira acaba de é palavra na Jeremias 2. En zoals we hebben kunnen zien in het woord in Jeremia 2. Cultura sakinang ta rembaknang kunos mes ta traha. En dit zijn dan allerlei bakken die wij zelf maken. Anto rembaknang aki bombo confia ribanang. En je kunt niet op deze regenbakken vertrouwen. Paso maka calque cos chiquito ko pasa. Want het meest kleine dat kan gebeuren, Elas quer iba perda dan turcos. scheurt het en dan ben je alles kwijt. Pero hombre aqui Maar deze man, nos por mira ku ela ele com encuentro. maar we kunnen zien dat deze man een ontmoeting heeft gehad. Encuentro com Cristo Jesus. En een ontmoeting met Christus Jezus. Anto por avisa tambe ata ora Jesus abisele lanta e ku hebokama. Toen Jezus tegen hem had gezegd, sta op en neem je matras. Por avisa no, me está guardando outro gente bini que me nota movert voor die aqui. Hij had ook kunnen reageren en zeggen, nee, ik ga niet hier weg vandaan. Ik wacht op iemand anders. Mino amira espiritu ba e move e awa. Ik heb die engel nog niet gezien die het water in beweging bracht. Anto ku e por albai e guardo sana. En dat hij kon gaan en genezen worden. Que mendi e por albai hasi net controle de local ku Jesus abise. Dus hij had het juist het tegenstellen kunnen gaan doen van wat Jezus hem had opgedragen. Anto assim ele por perde sua bendição. En hij had zo zijn zegen kunnen missen. Pero ela lanta. Maar hij was opgestaan. Ela corre sua cama. Hij heeft zijn matras Ela opgenomen. lanta move for die Hij lugar e nana. Hij is opgestaan, hij is weggegaan van die situatie. Anto asina
nós por mira, que tem hora nós também tá passando em situação não. En zo kunnen we zien dat wij ook situaties meemaken. Nós tá queda tene duro na fuente que nós tá mira com nosso olho. En we blijven stevig vasthouden aan die bron die we met onze ogen Na zien. coisa concreto que nós tem de nos mãos Dat het concrete dat wij kunnen vastgrijpen met onze Pastor, mas handen. nós não tem fé suficiente Want ons geloof is niet groot genoeg para nós confiar e querer com o qual que a palavra de Deus, om te geloven in hetgeen het woord van que God tá vindo is. de nos direção, Die op ons afkomt. de palavra que pode trazer sanação para nós, En het is het woord die genezing van ons de brengt. palavra que pode dar nos bom futuro, En het woord dat ons een hoopvolle toekomst de geeft. palavra que pode dar nos segurança, En het woord dat ons zekerheid geeft. de palavra que pode dar nos sanação, Het woord dat ons genezing kan de geven. palavra que pode trazer cambio radical de nossa situação. En het is het woord dat een radicale verandering kan brengen in onze situatie. Então, verdade é homem aqui. Estava um homem que escuta e para que tu escuta a voz de En Deus. deze man was werkelijk iemand die had stilgestaan en geluisterd naar de stem van God. Então, ao me então, En vanochtend, nós cada iedereen van nós ons, me se pede, Senhor, moeten we de Heere dona vragen. nós é ouvido não espiritual, Geef ons dat geestelijk gehoor. para nós poder compreender Dat wij kunnen begrijpen que direção você para nós vai. welke richting u wilt dat wij opgaan. Pastor, tem a direção tá mostrado que é den lugar é tá gigante tem. Want soms lijkt het dat de richting dat je op moet gaan, dat er daar reuzen zijn. Com bom tá vai alcançar de nanang. En dat je het niet zult redden. De forma não, é coisa tá vai virar nada. Op die manier, nee, dat zal niet lukken. Pero Deus tá traz sempre vai. Maar God werkt ten alle tijden. De uma maneira assim maravilhosa. Op zo'n wonderbaarlijke manier. Incompreendível para gente seu pensamento. Onbegrijpelijk voor het verstand van de mens. Pastor, imaginavo. Want stel je nu eens voor. Senhor tá pensando vai conquistar Jerico. God zegt tegen hun, ga Jericho veroveren. Pero em vista não vai drenta den pelea. Maar hij zei niet tegen hun om een strijd aan te gaan. Ela laga nang cana rondo de Jerico. Hij liet ze om Jericho heen lopen. Tá sina Senhora Deus tá bisa nos e cana rondo de boa situação. En zo zegt de Heer soms tegen ons, loop Alça om je bobos, alaba Senhor. omstandigheid en hef je stem op. Gradeci Senhor. Prijs hem en dank Anto hem. bota mira com muralha não tá baixa bom. En dan zie je hoe die muren naar beneden Pero gehaald Senhora worden. nos tá bisa no, ainda não tá bisa tá louco mita. En dan soms denken we, zeggen wij, nee, die mensen denken wel dat ik gek ben. No, é coisa que importa tá sina que Deus tá dando me direção En aqui. ik kan me niet voorstellen dat dat de richting is die God mij geeft. Pero se bota tende que bo vista não e bo ouído espiritual. Maar als je met je geestelijk gehoor luistert en kijkt. E bo hasi exactamente lo qual que Deus apone En pa bo hasi. en je doet precies wat God je heeft opgedragen. Lo botin éxito. Zul je succesvol zijn. Passo mo bota word conectar com o espírito de Deus. Want je wordt dan verbonden met de geest van God. Anto espírito de Deus é bo fuente. En de geest van God is je bron. É fuente verdadeiro. En hij is de werkelijke bron. Caminha água lo flui sale for de bo. Waar water voort zal vloeien uit jou. E outro não lo mira. En anderen zullen zien. E word bendicionar. En gezegend zullen Para worden. lo qual que Deus está haciendo de Voor movida. hetgene dat God in jouw leven doet. Amém. Assim nós por mira em Jeremias mesmo na versículo na capítulo 17, versículo 5 até 8. Zo kunnen we zien in Jeremia 17, vers 5. Me deve ler, Pablo. Assim, Senhor tabisa. Maldicionada é um que confia em gente. E hasi carne sua fortaleza. E quem de seu coração ta aleja for de Deus. Passou de outra maneira mata den deserto. Culo não reparar ora prosperidade bini. Malo viva den lugar seco den deserto. Terra de salpeter sem habitante. Mas bendicionada é gente que confia den Senhor. E quem de sua confiança ta den Senhor.
Pasobra elo ta maneira palo plantar canto de água. Kuta manda sua raiz também na corrida de água. E que lo não tem medo, ora calor bini. Mas o blate não lo tá verde. E den e anha de secura, e não tá preocupar. Ni laga de uma fruta. Amen? Aqui nós estamos comparar Hier worden we vergeleken com mata, met een plant of een boom. com palo. Kuta musa bom claro, que ora bo pone bo confiança em Deus Altíssimo, Die duidelijk aantoont wanneer je vertrouwen legt in de Allerhoogste God, que Deus tabira bo fuente. dat God je bron wordt. Pasoba a criabo, Want Hij is degene die je geschapen heeft. a cria cielo e terra. Hij heeft de hemel en aarde geschapen. Tem plan perfecto para a vida. Hij heeft het perfecte plan voor je Paso tem leven. mes away podem barriga de bomama. Want Hij heeft jezelf gevormd in je moederschoot. Anto que nós estamos a comparar En com hier o palo. worden we vergeleken met die boom. Anto ora nós tá rendenang, que tá worden plantar na corrida de água, que te fuente de vida. En als wij geplant zijn als de boom die aan de rivier staat, Nós tamira com nos palo. Lota maneira palo que tem raiz te abau e que não tem medo de calor, que não tem medo de anha, nem temporada de secura e hasta que não mira fruta durante o tempo aí. en dan lijk je dan op een boom dan die geen last heeft van de hitte, niet van de droogte, en zijn bladeren blijven groen en hij blijft vrucht dragen. E assim nós está. En zo moeten wij ook zijn. Gente não que depender e confia completamente em Deus. Mensen die afhankelijk zijn en volledig vertrouwen op God. Anto tour gente lo mira. En iedereen zal dan zien Que bendición não lo acompanhava. dat de zegeningen zullen achtervolgen. Que bendición não lo alcançava. Dat de zegeningen zullen Como não tem achtervolgen. de medo de mas queda atrás. En dat je niet angstig hoeft te zijn van, oh gonst, kijk, ik ben achtergebleven. Passou uma vez que pone Senhor como boa fuente. Want eenmaal als je God plaatst als jouw bron, Den tempo de secura. in de tijd van schaarste of Den droogte, tempo malo. in slechte tijden, Den tempo de calor. in warme tijden, Palo cita palo verde que mata, verde que blate e que tá florescer hasta lo duna fruta. en dat je boom wel eentje is die groene bladeren draagt en vrucht zal dragen ten alle tijden. Tá pensando nós me se compreender Daarom moeten we begrijpen que nosso futuro dat onze toekomst não tá depender riba nosso estudio, niet afhankelijk is van onze opleiding, riba nosso trabalho, van ons werk, riba kiko rende bisa, of wat mensen zeggen. pero importante nós me sa kiko Deus tá bisa de nós. Maar het belangrijke is dat wij moeten weten wat God van ons zegt. Kiko Deus a confiável com ele. Wat de Heer je mee vertrouwd heeft. Anto tene na je. En dan hieraan vasthouden. Não vira nem na links nem na En rechts. niet afdwalen naar links of rechts. Não laga bo mes pensamento na manete eu claimo ora bisa. Ainda que tem hora que dá para ver mais tanto com o mes. Tá bom mes. En zoals broeder Clemor vorige week heeft gezegd, degene die het meest tot je spreekt, ben jezelf. Pastor, tem hora da nos mes com nos mes de nos pensamento, tá stroba nos mes de assim, lo qual que Deus que e lo qual que Deus apone para nós Het assim. is onszelf met ons verstand die tegen onszelf praat, die onszelf tegenspreekt en verhindert wat God in ons leven wil doen. Então, uma vez que nos pone Deus como nos fuente, En eenmaal als wij God plaatsen als onze bron, nós não temos de passar maneira homem com a drumi, canto de tanque 38 anos largo. hoeven we niet te zijn als deze man die bij de vijver lag voor 38 jaar lang. Passou mira com Deus a sanene al instante. Want kijk hoe God hem instantelijk had Uma genezen. vez que ela atende a palavra e a confia e a obedecer, Eenmaal dat hij het woord had gehoord en hij vertrouwde en gehoorzaamde, mesora estava tendo cambio de sua situação. instantelijk was er een verandering in zijn situatie. Mesora ela mira Instantelijk cambio. zag hij de verandering. Mesora ela guarda sana. Hij was meteen genezen. Então assim, En nós zo- também me se pone Deus como nos fuente. Op die manier moeten we God als onze bron plaatsen. Com mesora que nós decidir
Mita corta, cultura kosnang, kuda di mundo, En meteen als wij beslissen dat we afsnijden met de wereldse dingen y confia ciegamente en blindelings vertrouwen din en lo cual que Dios tabisami. in hetgene God tegen mij zegt, Confia manera mucha. vertrouwen als een kind. Anto lobo mira, demos situación un cambio al instante. En dan zul je zien dat je in je omstandigheid dat je een instantelijke verandering zult zien.